Op de vraag of de provincie Friesland 50 miljoen euro investeren mij in de vernijbouw van het E-stadion, jouwt liefst 61% daarop een positief antwoord. Van de al 100 Friezen die meedien hebben, vindt rond 24% dat de renovatie financieel net hoe de recht van de burger ging mij. Van de Partij van de Arbeid-fractie in de Frieske Steden een teken dat de kiezer haar stiepet in de kar van Ian naar je wedstrijdbaan. Wij denken dat we een hele goede koers hebben en dit bevestigt het nogmaals. En dat is een investering van 50 miljoen voor de provincie en net meer. Zo is het. Maar oppositiepartij GroenLinks vindt de provinciale investering van 50 miljoen zelfs te volle. We vinden dat op dit moment te volle, omdat wij dat nog net met Rick Ut onderhandeld hebben. Het is te betierd om nou te zeggen, wij scoren die complete 50 miljoen. Uit het onderzoek docht verder blikken dat een grote meerderheid van de Friese bevolking niet viel voor een E-stadion met een wedstrijdhal en een topsporttrainingshal, zoals deputaire Hans Kons verregeld. Maar 33% zou het eens wezen met deze investering van 106 miljoen euro. Als de vernijbouw afwagen wordt in de kosten, blijkt dat haast 42% dan kiest van een renovatie van 50 miljoen, met maar één naar je baan. Deputaire Kons liet hem likwijls net uit het veld slaan. Ik denk dat wij met het uitstelsel dat er no voorleidt, 50 miljoen, voor in alle gevallen een nieuwe wedstrijdhal. En als het mogelijk is, als het kan voor diezelfde centen, ik een topsport trainingscentrum, wij moeten nog een soort aan uitlist doen waarom het dat nou zo vreselijk belangrijk is. Maar ik vind dat er een hele hoop stiepen is voor Tialf in het Friese bevolking. Daar begrijp ik niks van. Want er is nog geen 30% die zei dat er 106 miljoen investeerd worden. Dus ja, hoe komt dat uitlezen wel, dat weet ik net. Maar Safia reikt mijn fantasie in ieder geval net. Provinciale steden nemen waas een besluit of de provincie 50 miljoen euro voor het nieuwe Tialf beschikbaar stellen zal.